gerepareerd worden. Ja, zeg, de draad van een telefoon is kapot. Ja. En daarna kun je aan mijn ring beginnen. Janine, hey! Oh, helemaal. Wat is, moest je daarmee dringend? Nee, toch niet. Ik was gewoon een fles olie met de brommer aan het doen. Ah, nee. Oh. Zeg, maar dat denk ik juist toch niet. Ja. Ik heb net de gepaste kleren bij zelf, voor die fotosessie van deze man. Oh, maar dat is niks over moeten bij Janine zijn. Ik heb niet 4 kleerkassen vol hangen. Nee, Hoeveel heb ik toch al 4 kleerkassen? en die van mij, dat hangt daar dan in. Oh ja, dat is waar. 5. En allemaal van die haute couture spullen, hè. Van dat heel bekend mode was van... Kijk, je moet op die naam komen, hè. Van Flanel. Janine, zeg maar, die kleren van mij gewoon niet naar wel passen voor mij, want ja, ik heb natuurlijk wel maat... Oh, maar dat is niks. Dat arrangeren we wel. Kan ik gewoon heel goed naaien. Mama, je kan het weten, hè? Is het eigenlijk nog geweest, ja? Weet je niet? Kom maar mee. We gaan het zien of er niks tussen zijn. Hè? Ja? Oh ja, dat stond op het schoen mee. Dat is mijn kleur. Wat zeg? Het is weer gerepareerd, zeg. Oh, als ik die kon repareren, hè. Ik had lekker als gesnoerd.